Niet beginnen. En dan zal ik staan daar bij jouw plaatsvinden. De mensen moeten allemaal hier verder willen en niet de wedstrijd. Zo. Hoppakee. Hij kan me klaar op. Waar moet ik plakken?
Dames en heren, welkom vanuit de Geuzelt. Het zonnetje schijnt. Er wordt nog eventjes flink gesproeid. Alle acquisieten van de bokkenrijders zijn inmiddels verwijderd in het stadion. En trainer Andries Jonker weer terug dus in Maastricht. Die is heel blij dat MVV eindelijk weer in het eigen stadion kan spelen. De reservespelers van Patro IJsden komen het veld op. En dat is de laatste tegenstander in de voorbereiding voor MVV. De mascotte staat klaar voor de Angels uit. En met dit weer, we gaan richting de 27 graden, zal het ook voor de mascotte een hete middag worden. Tot nu toe heeft MVV 7 wedstrijden in de voorbereiding gespeeld. 1 keer gewonnen, dat was met 1-4 van Victoria Köln. Dat is de ploeg die in Venlo wist te winnen met de Herman en Wiel Theeuwen Memorial. Het werd 1-4 en het is een club uit de 3e Bundesliga. We wachten nog even op de spelers van MVV. En daar gaan we natuurlijk wel wat van verwachten dit seizoen. Want met de terugkomst van trainer Andries Jonker, geassisteerd door Kevin Hofland, is natuurlijk een 19e plaats zoals het afgelopen seizoen. Dat dieptepunt voor MVV, sportief gezien, geen optie. De wissels van MVV nu ook uit de catacomben. En als we dan even kijken naar die wedstrijden die gespeeld zijn, begon natuurlijk dramatisch. Net als vorig seizoen werd er in de voorbereiding verloren van SV Meersen. Dat gebeurde op 7 juli dit keer met 2-0. Ik zei het al, de winst, de enige winst tot nu toe in de voorbereiding, dat was op 12 juni op een zondag bij Victoria Köln 1-4. Daarna 2 keer een doelpuntloos gelijkspel. 14 juli bij Saint-Rein. 18 juli thuis tegen RFCU Luxemburg. Dat is de club waar Milan Hofland vandaan komt. Hij ging weg 2 seizoenen geleden bij MVV. Kwam via Meersen terecht in Luxemburg en is inmiddels weer teruggehaald. Tegen zijn oude ploeg van vorig seizoen werd het 0-0. Tegen EVV in Echt werd het 2-2 op 21 juli. En op 25 juli een zaterdag tegen Beveren thuis. Zonder publiek een 3-4 nederlaag. De laatste wedstrijd in aanloop naar deze wedstrijd thuis tegen Patro IJsden was op dinsdag 28 juli. Afgelopen week dus uit bij AA Gent. Het belofte team onder 23 werd het 1-0 voor de Belgische formatie. Vandaag dus winnen van Patro IJsden. Dat zou heel leuk zijn. Een mooie opsteker voor de ploeg van Andries Jonker om volgende week vrijdag aan het seizoen te beginnen tegen Jong FC Utrecht in de keukenkampioen-divisie. Natuurlijk zal het iedereen niet verbazen dat dit seizoen in het teken staat van het 125-jarig bestaan. Terwijl de spelers zich nu met het arbitrale trio melden, komt er applaus vanaf de Johan Dijkstra tribune, maar ook vanaf de Angel side. 2 stukken van het stadion tegenover de Dijkstra tribune zijn leeggehouden. En we zien Hugo Wendkes voorop lopen. De nieuwe keeper van MVV, overgekomen van Helmond Sport. Daarachter Robert Klaassen. Hij mag nog een jaar verder in Maastricht. En dan kan ik meteen de andere 11 van Andries Jonker en Milan en Kevin Hofland noemen. Met nummer 2 straks Milan Hofland. 5 Lars Schenk, 6 Finn Dikke, 22 Ilias Breugelmans. Terwijl de spelers nu in de middencirkel klaar gaan staan. Dan nog meer natuurlijk met nummer 18 Elias Sierra. Robert Klaassen heeft nummer 16, de man die ik al even noemde vanwege de contractverlenging. Nummer 9 Tony Vinogradac. En dat is de spits. Terwijl er applaus komt van de tribune die Sven Braken moet doen vergeten. Vinogradac, overgekomen van NK Triglav uit Slovenië, heeft pas 1 doelpunt gemaakt in deze voorbereiding. Er wordt een hoop van verwacht, maar moet dat dus nog gaan waarmaken. Met nummer 7 Lennart Darneels, net als keeper Hugo Wendkes, overgekomen van Helmond Sport. En 8, dat is het nummer van Stan van Dessel. Dat is een vaste waarde gebleken, ook afgelopen seizoen in het eerste elftal van MVV. Snel even de spelers van Patro IJsden, wat vandaag in het wit gaat beginnen.
Paars-wit, dat zijn de clubkleuren van de club uit Maasmechelen. In het doel Jordi Belin met nummer 1. 2 Lars Dietz, de verdediger overgekomen van Victoria Köln. 3 Kevin Kiss, weer terug op het oude nest na een avontuur van 1 seizoen bij Olympique Charleroi. Dan met nummer 14 Jordan Renson, de aanvoerder. 22 Haji Mnoga, overgekomen van Zelvoort FC uit de League One. 4 is Raja Nainggolan. Ja, wie kent hem niet? En terwijl Jordan Renson nu bij de middenstip staat, samen met Robert Klaassen en Hugo Wendges. Raja Nainggolan, die moet gaan proberen Patro naar de hoogste divisie van België te loodsen. De oud-Belgisch international, 30 caps en 6 doelpunten. Bekend natuurlijk van AS Roma en AC Milan, 38 jaar inmiddels. Die wordt als troef ingezet bij Patro IJsden. Dan met nummer 8, een oude bekende bij Patro IJsden, Stef Peters. Speelde tussen 2014 en 2015 anderhalf seizoen of anderhalf jaar voor MVV. 73 wedstrijden voor de sterrendragers, 18 goals. 33 Louis Verstraeten, overgekomen van het Nieuw-Zeelandse Auckland FC. Nummer 7 bij Patro IJsden, Seok Yu Hong. Hij komt over van Rood-Wijs Oberhausen. Terwijl met nummer 4 de routinier Nainggolan klaar staat om af te trappen, is de wedstrijd hier begonnen tussen Patro IJsden op bezoek bij MVV. Even terug naar keeper Belin. Kan ik mooi even de opstelling afmaken van de ploeg van Stijn Stijnen. Want met nummer 10 Tsubasa Kasanyanagi, de Japanner. En dan Asias Del Pupo 77, Hussein Ertürk, overgekomen van Beveren, heeft nummer 90. Robert Klaassen tikt die bal weg, krijgt hem dan bij Lennart Daneels onderuit gehaald. Meteen een overtreding op eigen helft voor MVV. Lennart Daneels, ja, die kennen wij natuurlijk ook nog van Rode JC. Bekend vanwege zijn verre trap. En MVV probeert aan de linkerkant een aanval op te zetten. Doet dat met Finn Dikke naar Breugelmans. En dan laat Patro IJsden zich helemaal terugzakken op eigen helft. Opnieuw nu. Dikke mag wat meters maken, komt dan pas Del Pupo tegen. En daarom gaat hij even terug naar Breugelmans. En zo komen we erachter dat Patro IJsden eerst even de kat uit de boom gaat kijken. Patro IJsden afgelopen seizoen op een haar na gepromoveerd naar de Jupiler Pro League. Dat is de absolute doelstelling in Maasmechelen. En de doelstelling van MVV inmiddels geuit door Jonker en Hofland, de trainer en zijn assistent. Toch wel de na-competitie halen. Vorig jaar zei Ronnie van Geneugden, de technisch directeur, dat ook. Maar die is inmiddels per 1 juli vertrokken. Breugelmans nu weer naar de rechterkant. En dan is het Milan Hofland terug naar Hugo Wendges. Ik zei het al, overgekomen van Helmond Sport. Maar ja, natuurlijk zijn meeste wedstrijden gespeeld voor ADO met de lange bal naar Azante. Aan de rechterkant goed de korte paas naar Van Dessel. En de ruimte op het middenveld ligt er bij Robert Klaassen. Patro IJsden probeert buiten het 16 meter gebied nadrukkelijk MVV een beetje van zich af te houden. Lars Schenk, fijn dat hij na zijn blessure weer terug is en zijn contract verlengd is. Mag op avontuur aan de linkerkant. Komt dan Del Pupo tegen en die zet het voetje dwars zodat de bal via de cornervlag over de zijlijn gaat. Ingooi snel genomen. Nu uitstekend gedaan. Daneels houdt zijn lichaam er goed tussen. Wordt daar met hand en tand verdedigd door Mnoga. De speler die in Engeland voor Zelvoort FC uitkwam, wint dat duel. En dan is het even rustig op de helft van Patro IJsden. 7 keer eerder speelde MVV tegen Patro IJsden. 3 keer werd er gewonnen, 1 keer gelijk, 3 keer verloren. 10 doelpunten gemaakt en 5 tegen. En de laatste keer was op 3 september 2025. Nu de doeltrap genomen. Toen werd er met 3-0 gewonnen in de Geuzel. Met doelpunten van El Basri, die er niet meer is. Ricardo da Costa en Amine Amgar. Die laatste is er nog wel. Lange trap nu van Belin. Op het hoofd van Dikke. Lars Schenk, goed het lichaam ertussen. En dat zijn echte momenten waar MVV hard aan gewerkt heeft in de voorbereiding. Scherp op elkaar reageren. Proberen de druk erop te houden. Goed gedaan daar. Van Dessel stuurt de nieuwe spits Vino Gradac weg. Dan naar Daneels. En dan is er even te weinig beweging. Moet Lennart Daneels terug. En dan zitten we bij de middenlijn aan de linkerkant.
met Finn Dikke. Geattackeerd nu in één keer door Del Pupo. Dikke wacht wat te lang, maar toch geen balverlies. Breugelmans met het vervolg. En dan Kevin Kis, de routinier. Die is dus terug bij Patro IJsden. Overgekomen van een avontuur bij Olympique Charleroi. Die heeft er even voor gezorgd dat er wat zand in de aanval terecht is gekomen van MVV. Wat het nu via de andere kant probeert. Lange bal, Dikke. Azante staat al te wachten. En dan geeft hij de voorzet richting Vino Gradac. Die komt echter niet aan. Ingooi is er dan nog wel. Hofland nu in balbezit. En dan terug. Meters maken. Finn Dikke ziet de ruimte aan de linkerkant. Lars Schenk, ja, het is warm. Het zal nog wel even duren voordat die muur voor het 16 meter gebied van Patro IJsden een beetje begint af te brokkelen vanwege de energie die de ploeg van Stijn Stijnen, die natuurlijk een geweldige assistent heeft in Luc Niels, moeite krijgt met het tempo. Goeie bal nu, Daneels, verkeerde aanname. Daar zat veel meer in. Dan maar die steekbal achter de defensie, denkt MVV met Van Dessel die het nog een keer probeert. Die bal is te hard voor Schenk. En dan is het heel rustig gedaan door Hadji Mnoga. Houdt zijn lichaam daar uitstekend tussen. En dat geeft Patro IJsden eventjes wat lucht. Als we kijken naar de doelpuntenmakers van MVV in de voorbereiding tot nu toe. Kuipers 2 van de 10. Assante, Breugelmans, Jae, de proefspeler die er niet meer bij is. Hofland, Paviro Di Haccio, Verheijen, Vino Gradac en Van der Wegen allemaal 1. En ook nu wordt het niet een echte kans. Goed kopduel daar van Breugelmans in duel met Seok Yuhong. Patro probeert te temporiseren. Jordan Rensson, de aanvoerder, verlegt hem naar links. Lars Dietz, de Duitser, hij schuift hem door naar de zijlijn, maar krijgt hem net zo hard weer terug. 5 minuten gespeeld, nog geen bal tussen de palen bij beide keepers. Jordi Billen namens Patro IJsden met de lange bal. Kopbal half gewonnen door Schenk. Overname met Nainggolan. Geeft hem dan mee aan Louis Verstraeten. En dan is daar de mogelijkheid via de linkerkant. Assante moet mee verdedigen. Lage voorzet. Uitstekend opgelet door Ilias Breugelmans. Afgelopen seizoen ook al een sterkhouder centraal achterin bij MVV. Even wachten op de ingooi. Patro IJsden heeft alleen de eerste wedstrijd van de voorbereiding gewonnen bij Schoonbeek Beverst. Toen werd het 1-2. Nu krijgen ze de mogelijkheid om de bal weer in het 16 meter gebied te pompen, maar gebeurt dat niet. En gaat de Belgische ploeg helemaal terug op eigen helft naar Belin. Doelman met een lange bal. Raakt die bal niet helemaal goed op de buitenkant links. Bereikt daardoor ook niet de Japanner Kazayanagi. Overgekomen van Nagasaki. Heeft een paar wedstrijden in de eerste afdeling, de J-League, gespeeld van Japan. Terwijl de bal weggeschoten wordt nu achterin. Leek me dat Hofland. Is de overname er op het middenveld. Goed van kant gewisseld. Schenk moet moeite doen om hem binnen te houden. Dat lukt. Dan de voorzet laag over Daneels heen. Tweede kans komt eraan. En Klaassen nu. Korte bal. Driehoekje met Daneels lukt niet. Ingooi voor Patro IJsden. Natuurlijk is MVV blij met de aanwinsten die ze tot nu toe binnen hebben weten te halen. We liggen op koers, zei Andries Jonker. Terwijl er nu een schouderduw uitgedeeld wordt. Heel slim gedaan. Komt er ook een voorzet van Patro IJsden. Maar is het Elias Sierra, overgekomen van Sporting Hasselt. 2 seizoenen geleden nog VVV die goed oplet. Gevaar nog niet geweken. In het 16 meter gebied achter het eigen standbeen langs is dat geen overtreding. En is het Yuhong die vrijwillig naar de grond gaat. De speler die overkwam van Oberhausen krijgt sowieso geen penalty. Er zijn ook nog wel wat proefspelers geweest bij MVV. Onder andere Robin Polly, de zoon van Prins Polly.
Maar dat werd geen succes. Hetzelfde geldt voor Dennis Donkor. Ook hij is er niet bij. Maakte de laatste wedstrijd van de voorbereiding nog wel wat minuten. Maar uiteindelijk niet meer bij de selectie. Dikke nu breed naar Breugelmans. En daar staat aan de rechterkant Hofland. MVV probeert gewoon met 3 spelers achterin eruit te komen. Sierra onzeker. Nee, niet onzeker, maar onzuiver. Dat is het woord wat ik moet gebruiken. Terwijl Breugelmans dan op eigen helft die bal maar even op gaat halen. Dikke. Even kijken of er weer een bal achter de verdediging kan komen. Dat hoeft niet, want Asante staat vrij aan de rechterkant. Maar uiteindelijk wordt hij een beetje dwars gezeten door Kasayanagi. Sierra nu. Hofland. Milan Hofland, het blijft een ongelooflijk verhaal. Op 3-4-jarige leeftijd aan zijn hart geopereerd. En toch zo doelbewust bezig om prof te willen worden. Zijn vader heeft er ook respect voor. Tegenwoordig assistent-trainer bij MVV, Kevin Hofland. Goeie bal nu via Sierra. Uiteindelijk lukt het Hofland niet om Sierra goed te bereiken via de kluts. Asante en dan Van Dessel. Weet goed die ruimte te bespelen aan de rechterkant. Ook nog oog voor Klaassen. Schenk, slechte aanname. En daar wordt optimaal van geprofiteerd door Haji Mnoga. Weer proberen gevaar te stichten met Yu Hong. Dan naar Del Pupo. Schenk in de achtervolging. En Finn Dikke zet uitstekend zijn lichaam ertussen. Zo blijft het nog steeds na 10 minuten spelen in de Geuzelt. Ik denk voor zo'n 600-700 toeschouwers toch wel. Met een flinke volle hoofdtribune. 0-0. Het zou zo mooi zijn als MVV die weg weer weet in te slaan. Zoals een paar seizoenen geleden onder Maurice Verberne. Toen de Geuzelt met name in de eerste helft van het seizoen een bijna onneembare vesting werd. Maar ja, we gaan het zien komende vrijdag. De eerste competitiewedstrijd thuis tegen Jong FC Utrecht. Lange trap nu van Belin. Goed opgesteld Breugelmans. Sierra maakt nadrukkelijk zijn meters. Elias Sierra. Dikke nu. Tot aan de middenlijn mag MVV doen wat ze willen. En de doeltrap is voor Belin. Even temporiseren. Ik denk dat net als op het WK in Canada, Amerika en Mexico er straks zo'n 22 minuten wel een hydration break komt. Op het middenveld kopduel gewonnen door Verstraeten. Er komen wat meer duels in deze wedstrijd. Zoals hier bij de middenlijn is het Hofland die daar een overtreding maakt tegen Tsubasa Kasayanagi. Ik krijg net door trouwens dat de eerste wedstrijd thuis tegen Jong FC Utrecht niet op vrijdag is. Wat je wel zou verwachten in de keukenkampioen-divisie, maar op zondag. Vrije trap nu voor Patro IJsde met Kevin Kis. De routinier met een lange bal. Doorzien door Breugelmans. Daardoor kan Yu Hong er niet bij. Nog een keer Kis. En dan Asante. Ja, die bal is niet zuiver. Moeilijk voor de kleine Van Dessel. Toch via de kluts Klaassen. En dan gevaarlijk daar. Elias Sierra heeft geluk dat zijn voortanden er nog in zitten. Maar wordt uiteindelijk van achteren dan wel getorpedeerd. En dat levert zowaar een gele kaart op voor Asias Del Pupo in minuut 13. In de Herman Theo Memorial, Herman en Wiel Theo Memorial in de Koel, kreeg Tijn Joosten 2 keer een gele kaart tegen Victoria Köln. Die wedstrijd die door VVV werd verloren. Maar het bleek dat eerst Blankaar een gele kaart had moeten hebben en niet 2 keer Joosten, maar toch.
We zien Finn Dikke eventjes wat aanwijzingen krijgen langs de kant van Kevin Hofland. Vrije trap dus voor MVV. En er staan er 3 bij. Klaassen, Daneels, die kan het ook goed. En Sierra. En dan komt er ook nog Finn Dikke. Zijn overleg langs de lijn met Kevin Hofland is voorbij. 3 spelers van MVV. Wie gaat hem uiteindelijk nemen? Eventjes wachten. Daneels in 1 keer. En dat is de eerste bal tussen de palen in minuut 15. Maar geen enkel probleem voor keeper Belin in het doel van Patro IJsden. Ingooi nu voor de gasten uit Maasmechelen. Het is moeilijk met dit warme weer om het tempo er volledig in te houden. Beide teams gaan iets meer de lange bal spelen. Goed doorzien door Finn Dikke in de rug van Ilias Breukelmans. Ingooi is voor MVV. Snel gooien naar Van Dessel. Dan is het Hofland terug naar Breugelmans. De linies even gesloten houden. Aan de linkerkant ligt de ruimte bij Finn Dikke. En bij de zijlijn bij Lars Schenk. Er zijn nog wel 3 spelers bij MVV die niet bij de selectie zitten vandaag. Lange bal nu. Stan van Dessel kan goed koppen. Deed dat in de competitie afgelopen seizoen uit bij Helmond Sport. De oude club van de Neels en Wendges, maar kan er nu net niet bij. Oh, dit is ook een vervelende botsing met Finn Dikke. Die daar de voet dwars gezet wordt en net niet goed bij kan. Seok Yu-hong. Eerste speler van Patro die daar ook bijzonder pittig in ging. Vrije trap nu. De tweede van de wedstrijd voor MVV. Gelukkig kan Finn Dikke weer verder. Goed genomen. En net niet genoeg, die steekpaas had te weinig tempo, maar wel een goed idee van Stan van Dessel. Finn Dikke loopt gelukkig weer als een kiefiet, gooit hem naar Breugelmans. Ja, er zijn natuurlijk wel wat dingen gebeurd in de voorbereiding. Denk aan 10 juli. Anthony Bijts naar Juventus onder 20 leverde zo onverwachts wat geld op. De 17-jarige Belg. Nu aan de rechterkant de voorzet richting de spits van dit seizoen. Tony Vino Gradac. Goeie scherpe bal en de eerste corner van de wedstrijd. Kort genomen. Sierra nu krijgt hem rand 16 meter. Voorzet gekraakt. Schieten van afstand. Klaassen op de rug daar van Daneels. Klaassen heeft een enorm goed schot. Scoorde in dienst van MVV Robert Klaassen. De Amsterdammer ooit maar 1 keer thuis tegen Jong Ajax. Met een schitterende krulbal. Maar nu was het een strak schot geblokt door zijn eigen speler. Breugelmans goed gedaan. Paas net niet zuiver genoeg. Overname van Del Pupo. Duwen en trekken. Hofland laat zien dat hij in 1 seizoen in Luxemburg gegroeid is. Daneels, slechte paas van Daneels. Verkeerde oplossing gezocht. Hersteld door Hofland in duel daar met Radja Nainggolan. De 38-jarige Belg. Ik zei het al eerder, speelde bij Roma, bij AC Milan. 30 wedstrijden voor het nationaal elftal hebben we nog heel weinig gezien. Terwijl de ingooi nu komt van Noga. Dikke, goed gekopt. Ja, dat gaat Van Dessel niet lukken met zijn lengte. Maar de lange bal bijna bij Assante. Uitstekend opgelet daar door Stef Peters, de ex-MVV'er. Zorgt daar voor de aanval aan de linkerkant van Patro IJsden, wat graag een corner wil. Maar het is heel zuiver een doeltrap voor Hugo Wendges. Andries Jonker, de trainer van MVV, vindt het jammer dat de laatste 2 oefenduels achter gesloten deuren zijn gespeeld. Blij dat hij terug is in de Geuzelt. Dat had natuurlijk ook te maken met de bokkenrijders. Wendges nu, de keeper, krijgt hem van Dikke.
Ruimte door het midden goed ingevuld door Klaassen. Nainggolan in de achtervolging. Klaassen geeft hem aan Dikke. Milan Hofland, de verdediger, durft aan de rechterkant mee door te schuiven, maar krijgt hem nog niet van Breugelmans. Volgens Andries Jonker is dit MVV qua situatie bij de club niets anders dan in zijn eerste periode. Hij zei, ik ben ook trainer geweest bij Telstar. Ik weet hoe creatief je moet zijn. MVV zegt redelijk op koers te liggen met de selectie en hoopt nog op wat buitenkansjes. Voorzet bijna goed. Maar uiteindelijk wordt Vinogradas net niet bereikt. En dan zie je dat Milan Hofland echt een kilometervreter geworden is. Nu weer achterin. Maar MVV toch nadrukkelijker met 3 verdedigers aan het spelen is. En net de man van de bijna assist. Schenk. Van Dessel. MVV laat de bal goed lopen. En laat dus ook Patro IJsden lopen. Net niet zuiver genoeg van Schenk. Toch een wilde trap van keeper Belin. Goed daar het lichaam erin gezet door Breugelmans. Voorin zullen we dit seizoen ook niet meer Ilano Silva Timas zien. Terwijl er een lange bal gaat naar Vinogradas. Ilano Silva Timas, die is inmiddels naar Excelsior. En de tweede keeper dit seizoen, zoals het er nu naar uitziet, als we er even van uitgaan dat dit misschien wel de basiself wordt in de eerste wedstrijd thuis tegen Jong FC Utrecht voor de competitie. De reservekeeper is Sepp van der Heijden. Zijn contract is net als dat van Klaassen verlengd. Schenk nu. Ja, dat is een moeilijke bal naar Daniels. Zet toch zijn schouder erin. En dan ligt daar de ruimte aan de rechterkant. Del Pupo. De man van de gele kaart in deze wedstrijd. Duwen en trekken. Hofland half. Schot gekraakt. En deze poging van Seok Juhong leidt tot de eerste corner voor Patro IJsden. In minuut 21. Ik ga er maar even vanuit dat we toch een hydration break krijgen. En daar zitten we dan bijna tegenaan. Stef Peters. Ja, we weten wat hij kan. Heeft een hele goede trap. Bij de tweede paal staan zijn ploeggenoten van Patro IJsden te wachten. En nog een schotkans daar in de scrimmage. Komt die bal vrij voor Finn Dikke. Wordt er uiteindelijk toch goed verdedigd. Maar het linkerbeen van Stef Peters is nog bekend in de Geuzelt. 18 keer scoorde hij voor MVV. En nu komt Patro IJsden. Goed gedaan, Breugelmans. Komt een beetje ongelukkig terecht. Spel gaat door. Scherp verdedigd Dikke. Oh, dat is een flinke overtreding. Met de benen vooruit. Dat zou zomaar de tweede gele kaart kunnen zijn. Nainggolan krijgt nu geel. Die gooit wat olie op het vuur. De routinier van Patro IJsden. In minuut 23. Ja, je hoopt altijd dat het niet nodig is. En nog een gele kaart erbij. En dat is dan voor Noga. Nou, de stand is 0-0. Maar qua gele kaarten staat Patro IJsden met 3-0 voor. Dikke. Ja, Nainggolan. Die wil zich graag laten zien. Voorin met nummer 4. Dat zou je niet verwachten. Dikke. En dan Lars Schenk weer even terug. Die bal is niet te halen voor Elias Sierra, een van de kleinste van het veld. Maar de voortzetting van Patro IJsden ook niet zuiver genoeg. Klaassen eventjes rust achterin met de terugspelbal op Wendges. En dan schuift Patro IJsden weer helemaal terug. Het is het tweede seizoen trouwens van Nainggolan bij Patro IJsden.
kwam over begin dit jaar van Lokeren. Is natuurlijk bezig met het afbouwen. En hij maakte dit jaar in 15 wedstrijden 3 goals voor Patro IJsden. Wat hier weer de bal krijgt nu met Verstraeten. Patro IJsden heeft veel overtredingen nodig. En het is tijd voor de hydration break. En ook tijd om eventjes de puntjes op de i te zetten. Geen overbodige luxe om nu eventjes wat te gaan drinken. Natuurlijk zal er ook nog even gedacht worden bij MVV aan Frank Huismans. Hij werd 59 jaar en begin juli overleden. 59 jaar maar geworden, die trouwe materiaalman tot 2014 in dienst van MVV. Bijna 30 jaar was hij degene die zorgde dat alle kleren, broekjes en sokken op de goede plaats lagen. En nog schoon ook. Andries Jonker bezig met de uitleg aan zijn spelersgroep. Zal het er ook even anders zijn voor de trainer die terug is bij MVV. Anders dan dat hij de Oranje Leeuwinnen moet coachen. En ook bij Patro IJsden. Eventjes overleg, maar niet echt in een kring. Stijn Stijnen, de trainer en oud-keeper, geeft wat aanwijzingen aan Jordan Ransom. Deze hydration break wordt mede mogelijk gemaakt door Roos for You. Ja, sinds het WK zijn we er een klein beetje aan gewend. Het veld van de Geuzelt is na de Bokkenrijders musical, die ook nog even moest uitwijken naar het Vrijthof, goedgekeurd door de FIFA. En dat is natuurlijk wel goed nieuws. Want dat is ook wel eens misgegaan. Bij MVV nieuw Sil van der Wegen, Olivier Dumont, Lennart Daniels, Dylan Timber, Tony, Fino Gradac, Hugo Wendges, Elias Sierra. En de contracten van Klaassen, Theo Biulu en Sepp van der Heijden zijn verlengd. En er wordt nog gekeken naar buitenkansjes, terwijl de wedstrijd hervat wordt met een vrije trap voor MVV. 1 bal tussen de palen. Die vrije trap in de 15e minuut van Lennart Daniels. Het is een beetje mager, maar het is ook warm. Schenk nu. Ruimte bij de mee opgeschoven Finn Dikke. Niet Heiders centraal achterin. Wel Heiders, geen Komans. Die begint vanaf de bank, terwijl Van Dessel Schenk bereikt. Maar de ruimtes zijn klein en de bal van Daniels net nog goed genoeg om daar een corner uit te slepen. Uitstekend doorgelopen, we kennen hem. Het is echt zo'n kuitenbijtertje, Stan van Dessel. Daniels gaat die bal nemen. Kort nu. Van Dessel. Klaassen. Gevaar nog niet geweken. Aanval nog een klein beetje in leven. Finn Dikke iets te hard op het hoofd. Hofland. Scherp erachteraan. Door de sprint van Milan Hofland is het balbezit voor Assante. En aan de rechterkant is de samenwerking tussen Assante en Hofland goed. Bijna een ongepland overstapje van Hofland wat Assante in balbezit brengt. En toen net Hofland naar voren mee was gegaan, de verdediger van MVV, liet Assante, de rechtsbuiten, zich goed terugzakken. Op 20 juli was er trouwens toch nog een opmerkelijke transfer met Len Minh Tran, de rechtsback van MVV met Vietnamese roots. Die in één keer toch naar het buitenland is gegaan. Naar Vietnam, de taal die hij daar amper spreekt. Ondanks dat hij Vietnamese roots heeft. Ging naar Công An Ho Chi Minh City FC. Hele mond vol. Maar dat geeft rechts achterin wel de mogelijkheid voor Milan Hofland om zijn plaats op te eisen. En MVV kon weer een paar ton bijschrijven op de rekening.
Vinogradac, niet zuiver in de aanname. Eenvoudig afgetroefd door Louis Verstraeten. We hebben nog niet veel gezien van de spits van MVV. Terwijl aan de rechterkant Del Pupo komt. Duwen en trekken. Romeins of Grieks worstelen, het maakt niet uit. Lars Schenk is de winnaar. Omdat MVV de doeltrap krijgt. Breugelmans, ruimte genoeg. Vindikke, even terug. Op het middenveld is te weinig beweging en Breugelmans moet dus even breed spelen. Vinogradac verstopt zich te veel in de spits. Dan maar via de linkerkant met Schenk en Daneels. Goed op de bal gelet door Louis Verstraeten. En Lars Schenk gaat gooien. Het duurt te lang. Beweging is er wel. Goed gedaan Daneels. Combinatie uitstekend. Voorzet komt er nu van Schenk. Ja, dit is de kans. En dit is de goal. Uitstekend. 30 minuten bijna gespeeld. Lars Schenk. Schitterende voorzet. Het gaat helemaal mis centraal achterin. Bij Patro IJsden. En Delano Asante maakt er 1-0 van. En dit muziekje willen we graag heel veel horen in de Geuzel het komend seizoen. In de 30e minuut wordt de stand 1-0 voor MVV. Doelpunt gescoord door de nummer 21, Delano Asante. En voor Asante is dit wel prettig natuurlijk als aanvaller. Hij heeft nu samen met Mats Kuipers 2 doelpunten gemaakt. Nu is het de beurt aan Patro IJsden met Stef Peters. En dan in de combinatie de lange bal. Hugo Wendgers, nou dat gaat maar net goed. Rand 16 meter met Yu Hong. Vlakbij. Dit doelpunt illustreert wel, denk ik, tenminste dat hoop ik, wat MVV wil gaan doen dit seizoen. 3 man centraal achterin en dan op de vleugels, zoals nou net aan de linkerkant met Lars Schenk, een doorschuivende wingback. Breugelmans. Vinogradac nog niet zuiver naar Asante. Dan kan Van Dessel dat niet corrigeren. Komt er een mogelijkheid via links met Kasayana Nagy. En de tweede corner voor de gasten uit Maasmechelen. Corner wordt natuurlijk genomen door Radja Nainggolan. Die eist dat even voor zich op. De routinier. Weer bij de tweede paal staan de meeste spelers van Patro IJsden. Maar daar komt die bal niet, hoewel via Vinogradac wel. Beetje ongelukkig. En dan maar even uit nood wild over de zijlijn gejaagd door Lennart Daneels. Natuurlijk mikken ze bij Patro IJsden op Nainggolan. Speelde 203 wedstrijden voor AS Roma, scoorde 33 keer. Maar tot nu toe gelukkig nog niet gevaarlijk. Met een ingooi nu van Noga. Voor de tweede keer ver het 16 meter gebied in. Stef Peters daar. Gebruikt zijn lichaam goed, maar vergeet de bal mee te nemen. En voor de verandering en voor het eerst in deze wedstrijd in minuut 33. Bij die 1-0 stand voor MVV door die goal van Asante. Probeert Patro IJsden druk te zetten. Uitstekend daar Breugelmans. Het schot. Dat gaat over en naast het doel van Hugo Wendgers. Die heeft uiteindelijk nog weinig te doen gehad. Stef Peters kan hem ook niet echt verontrusten. Vindikke weer. Patro IJsden krijgt het niet voor elkaar om de druk er verder op te houden. Schenk, Dikke. Hugo Wendgers.
Volgens de trainingen van keeperstraining trainer Gerry Osten goed, heb ik gehoord. Had natuurlijk 2 seizoenen geleden een knieoperatie. Maar die knie schijnt er niet zo erg aan toe te zijn dan de knie afgelopen seizoen van Sam Westerveld. Afgelopen seizoen dus de keeper van MVV. Nu in één keer verkast naar Spanje. Sierra kan een balletje goed vasthouden. Driehoekje Asante Klaassen, niet helemaal goed uitgevoerd. Maar Patro IJsde heeft de bus geparkeerd. Dan maar diep. Vinogradac, goed zijn schouder erin, maar gaat zelf ook onderuit. Op het kunstgras in de Geuzel leek het er even op alsof hij door kon lopen richting doelman Belin. Met misschien een kans voor de tweede goal van MVV. Lange trap Belin. Breugelmans kruipt goed voor zijn directe tegenstander. Daardoor Van Dessel gebruikt. Ja, dan draait hij net verkeerd om zijn eigen as. Blijft het balbezit via Klaassen doorschuiven naar Schenk. Klaassen met zijn lekkere linkerbeen. Niet zuiver naar Asante. Milan schuift op. Milan Hofland, goed gedaan. Alleen al het druk zetten daar aan de rechterkant. Richting Casa Yanagi levert een ingooi op. Asante krijgt hem weer terug van Dikke, terwijl de ruimte aan de linkerkant toch weer groot was. Maar ook nu, goede voorzet, Sierra is aan de rechterkant wat ruimte, dat Neels niet bereikt. En Vinogradac, Tony Vinogradac wordt wat te weinig bereikt nog. Daar weet Sven Braken vorig seizoen alles vanaf. Die ballen van de zijkant moeten beter. De Kroaat. 25 is hij inmiddels, is 1,86, moet toch in de lucht wel een potje kunnen breken. Dus kijken of ze hem weer gaan zoeken met Finn Dikke. Goed gedaan van Dessel. Klaassen krijgt hem tekort aangespeeld met Nainggolan vlakbij hem. Overname nu met Kazanjanagi. Ja, die Japaner die heeft behoorlijk wat pit in de benen. Houdt goed het overzicht, maar de paas is onzuiver. Het idee een 8 en de uitvoering een 4. En daardoor blijft MVV in balbezit. Geen buitenspel Asante. Goed weggestoken daar. Voorzet goed. Vinogradac. De Neels houdt hem binnen. Schenk sluit goed aan. De knie van Schenk houdt zich goed. Jammer. Robert Klaassen dacht daar iets te lichtzinnig over. Lange bal nu. Dan is het Schenk die in één keer daar Del Pupo tegenover zich krijgt. Met zijn linkerbeen naar binnen. En zowaar de eerste bal tussen de palen van Patro IJsde in minuut 37. Del Pupo. Hij schiet hem laag in de benedenhoek. Maar het is Wendges met zijn eerste redding in deze wedstrijd die ervoor zorgt. De Leidenaar in het doel van MVV dat het 1-0 blijft. Na die goal van Asante. 7 minuten geleden. Stef Peters weer. Mag de corner gaan nemen. Blijft lastig met al die spelers die vanaf de tweede paal inlopen. Ja, het is lastig, maar nog een keer een mogelijkheid om te schieten. Weer in de scrimmage. Gevaar nog niet geweken. Uitstekend gedaan Hofland. Asante verdedigt mee. Wordt er onderuit gehaald. En dat is een vrije trap. Kazanjanagi doet het. Blijf nog even oefenen op die naam. Geen vrije trap dus, wel een ingooi. Over Vinogradac heen. En dan mag achterin met de nieuwe Duitser bij Patro Lars Dietz. De ploeg uit Maasmechelen rustig even wat balbezit koesteren. Dan komt er een lange bal, een beetje verkeerd geraakt met het hoofd door Lars Schenk. Komt toch nog goed. Patro IJsde zet geen druk. En de ruimte achterin is er weer volop met Finn Dikke naar Breugelmans. En dan Elias Sierra die een beetje in de Frenkie de Jong rol die bal voor de eigen verdediging op komt halen. Ziet met Nainggolan in de buurt dat er te weinig ruimte is. Of hij durft het niet. Een van de twee.
En dus even wat levensstratego op eigen helft bij MVV. Goed gedaan. Van Dessel in één keer. Binnenkantje links. Daneels weg. Staat niemand voor het doel. Van Dikke daar in duel. Del Pupo krijgt hem niet bij Juhong. Maar er is goed gefloten door de scheidsrechter. In de aanloop naar die paas was er wel duidelijk een overtreding. Van de afgelopen 7 onderlinge duels wist de MVV er dus 3 te winnen. 1 keer met 3-0. 1 keer met 5-0. Dat was beide in de Geuzelt. En 1 keer in Maasmechelen met 1-2. En dat is heel lang geleden, op 11 juli 2012. De trainer was toen nog René Trost. Apart verhaal toen, er was een testspeler, Dieter van Tornhout. Die miste de boot, die zou van Kilmarnock vanuit Schotland komen. Maar uiteindelijk is hij nooit testspeler geworden bij MVV. Wat toen 2 goals maakte, 1-2 won. Door doelpunten van Hiefte en Lloyd Borgers. En een rode kaart zelfs voor Nathan Rutjes. Terwijl er nu een mogelijkheid is. Een kleine voor Louis Verstraeten. Levert dat wel de 3e corner op voor Patro IJsden. We zijn de laatste 5 minuten officiële speeltijd ingegaan van de eerste helft. 1-0 de voorsprong. Doelpunt Asante op een schitterende voorzet in de 30e minuut. Van linksback Lars Schenk, die zich echt heeft laten zien bij die goal als wingback. Nainggolan. Wendges, de Leidse keeper van MVV. Handen omhoog. Komt zelf niet. Wendges zit daar mis. Struikelt nog een keer. Van Dikke moet het oplossen. Keeper ziet er niet zo goed uit. Van Dikke bijt daar door, maar dan is die paas onzuiver. Del Pupo, kijk eens even van Dessel. Nainggolan staat er nog aan de linkerkant na het nemen van die corner. Oppassen, Milan Hofland. Bal blijft liggen. Het wordt geen kans voor Patro IJsden, maar wel de 4e corner. Nainggolan mag hem weer gaan nemen. Veel lengte bij de tweede paal met Verstraeten en Mnoga. Eens kijken of Wendges nu wat minder onzeker is. Hij komt niet, rand 16. Maar uiteindelijk was het wel Breugelmans die er goed bij zat. MVV heeft het even moeilijk. Patro IJsden onzuiver. Dietz, de Duitser met de sliding. Via Nainggolan. Balbezit voor Kevin Kiss. Mnoga denkt daar een ingooi in over te houden, maar dat is uiteindelijk niet zo. Dikke voor doelman Wendges, rustig gespeeld naar Breugelmans. Dan mag MVV weer iets gaan proberen. Schenk, Van Dessel. Kijk, shotje trekken en een vrije trap. Boosdoener Haji Mnoga. Hij heeft Engelse roots en Tanzaniaanse roots. Speelde 20 keer voor Tanzania. Maar ging dus nu even in de fout. Vrije trap levert niks op. Sierra met de sprint. Balbezit voor Breugelmans. En dan mag Stan van Dessel iets gaan verzinnen. Sierra nu. Tempo is er weer helemaal uit. Ik neem aan dat we niet al te veel tijd erbij zullen krijgen. Wel opvallend in deze eerste helft. 3 keer geel voor Patro IJsden. Dat zie je niet zo vaak in een vriendschappelijk duel. Del Pupo, Nainggolan en Mnoga. Sierra in balbezit. Van Dessel kiest voor de zekerheid terug naar Breugelmans. Lars Schenk mag wat meters gaan maken. Daneels de korte bal. Doorzien nu. En dan is het Mnoga
Lange bal waar Wendges goed zijn doel uitkomt. Dat voorkomt dat Yu Hong echt gevaarlijk wordt. En we hebben te maken met een blessure. Het is Lars Schenk die daar in één keer op de grond ligt. Laten we hopen dat het iets anders is dan zijn knie. Stan van Dessel gaat even kijken hoe ernstig het is met de linksback van MVV. Dit zijn nou net de dingen die je niet kan gebruiken in de laatste wedstrijd voor de competitie. Er is wat verzorging nodig. Dat betekent dat we door die verzorging straks ook wat extra tijd gaan krijgen. Lars Schenk. Je houdt dan toch altijd even je hart vast. Staat gelukkig weer, loopt op eigen kracht. Als ik in de schoenen van Andries Jonker zou staan, zou ik hem toch maar sparen. Eens even kijken wat er echt aan de hand is, want dit loopt niet echt lekker bij Lars Schenk. Ja, dit wordt een wissel. Met name dat gezicht verscholen in het shirt, dat zegt toch wel wat. Ik denk dat bij Lars Schenk, die terug is van de blessure, de schrik er even ingeslagen is. Balbezit voor Wendges nu. Als we kijken naar de start in de keukenkampioen-divisie, moet er wat mogelijk zijn voor MVV. Lange bal komt niet aan bij Fino Gradac. MVV begint thuis tegen Jong FC Utrecht, dan uit naar FC Eindhoven. Lange bal nu, Del Pupo goed af. Ja, die gaat daar ook weer hard door. En meneer Del Pupo heeft al een gele kaart opgelopen in minuut 13. Tikt daar nog eventjes onnodig Finn Dikke aan. De centrale verdediger van MVV die al eerder met zijn hoofd bij de bal was. Dit had ook zomaar de tweede gele kaart voor Del Pupo kunnen zijn. Terwijl we nu aan de zijlijn Zil van der Wegen zien. En teammanager Lei Bovens staat daarbij. Zil van der Wegen komt in het veld. En dan zitten we in de extra tijd van de eerste helft. Lars Schenk met een blessure eruit. En Zil van der Wegen erin. Assante, misschien nog een mogelijkheid in de slotseconde van de eerste helft. In de extra tijd tussen MVV en Patro IJsden. Milan Hofland nu weer aan de linkerkant te vinden. Begint zich te bewijzen als kilometervreter. Ik zei net, de opening van de competitie geeft misschien mogelijkheden met thuis tegen Jong FC Utrecht, uit Eindhoven, thuis Volendam. Dat is dan lastiger. Jong AZ uit. En op 6 september, ja, dan gaan de mouwen voor het eerst pas goed omhoog in de Geuzel, denk ik, als Roda op bezoek komt. Nu zit na 2 minuten extra tijd de eerste helft erop. Tussen Patro IJsden en MVV. De gasten uit Maasmechelen staan op een 1-0 achterstand. Schitterende aanval via de linkerkant opgezet met een doorgestoten linksback Lars Schenk naar de achterlijn. De voorzet precies op maat voor Delano Assante, omdat het hart van de defensie van Patro IJsden volledig mistastte. Het enige doelpunt van deze wedstrijd. Maar ja, een smetje op de eerste helft is wel het uitvallen in de 44e minuut van Lars Schenk. Vervangen inmiddels de linksback die de assist gaf bij de 1-0 door Sil van der Wegen. En een smet op deze eerste helft vind ik er ook wel. 3 gele kaarten voor de tegenstander. Del Pupo, Nangolan en Mnoga kregen een gele prent. En laten we hopen dat het iets sportiever wordt in het tweede bedrijf. Tot zo voor de tweede helft tussen MVV en Patro IJsden.
Dames en heren, welkom. We zitten nog steeds in de Geuzel bij de wedstrijd MVV tegen Patro IJsden. Voor alle mensen die nu inschakelen, spelers komen het veld weer op. We gaan straks even kijken of we de administratie bij kunnen houden met de wissels. En het staat 1-0 voor MVV door een doelpunt in de 30e minuut van Delano Asante. Zijn tweede goal in de voorbereiding. Op aangeven van Lars Schenk, de linksback die in de 44e minuut uitviel. Ja, dan schrikken we natuurlijk. Want afgelopen seizoen heeft hij maar 11 wedstrijden gespeeld, waarvan 10 keer in de basis. Lars Schenk, de 24-jarige linksback uit Geulen. En hij is geopereerd aan zijn knie. Het shirt ging even over het hoofd, maar de laatste berichten uit de catacomben zijn dat het waarschijnlijk zijn lies is. In ieder geval is vlak voor het verstrijken van de eerste helft Lars Schenk, terwijl MVV gaat aftrappen met Vino Gradac. Lars Schenk vervangen door Sil van der Wegen. Vino Gradac laat de aftrap over aan Stan van Dessel en de bal rolt weer in de Geuzelt. In een bloedhete Geuzelt, waar we natuurlijk net als tijdens het WK
een hydration break, oftewel drinkpauze in de eerste helft hebben gehad. Die was ook broodnodig op dit warme kunstgras. Robert Klaassen. Sil van der Wegen. Ja, ik zei het al. Hij is de vervanger van Lars Schenk. Maar dan is er toch wat omgezet, want Van der Wegen speelt aan de rechterkant. Dat betekent dat Milan Hofland nu links speelt, waar Lars Schenk eigenlijk speelde. Nainggolan, de routinier, geeft hem mee. En dan mag Patro IJsden het gaan proberen. Nainggolan kan schieten van afstand. Goed dat schot geblokt door Elias Sierra. Kazan Yanagi, de Japanner, die had de eerste mogelijkheid. De terugspringende bal bij Nainggolan. Finn Dikke krijgt nu de vrije trap tegen. En daarmee komt dan de eerste kans voor Patro IJsden. Sil van der Wegen had een uitstekende testfase in de voorbereiding bij MVV. Hij heeft daardoor een contract gekregen tot 2028 met een optie. Kwam van Jong FC Utrecht, de eerste tegenstander in de competitie dit seizoen voor MVV. Maar was eigenlijk ook clubloos. En speelde 94 keer voor Jong Utrecht. 7 doelpunten en 5 assists. Maar nu eerst maar eens kijken naar de vrije trap van Patro IJsden. Nainggolan zal die ongetwijfeld voor zich op gaan eisen. Twee muurtjes eigenlijk een beetje naast elkaar. Nee, het is dan toch Stef Peters. Goede afleidingsmanoeuvre van Nainggolan. Stef Peters, de ex-MVV'er met zijn linkerbeen. Schot eenvoudig gepareerd door Hugo Wendges. En zo blijft het gewoon nog 1-0 voor MVV. Altijd wel lekker als je met een overwinning de competitie in kan. Fortuna deed het door met 2-1 te winnen van Apoel Nicosia. Natuurlijk niet meer de topclub van een aantal jaren geleden, maar toch. Het geeft wat meer zelfvertrouwen als dat je vlak voor de competitie wordt afgeslacht. MVV moet even de rug rechten nu. Klaassen goed geanticipeerd daar op die ingooi. Mnoka gooit ver. Is nu bijna in balbezit. Maar daar gaat Vinogradac. Ja, het is een heel eind naar het doel van Belin. Met in de achtervolging Nainggolan. En dan is de ingooi voor MVV. Vinogradac wil graag de Kroaat aangegooid worden. Maar het gaat naar Milan Hofland. En dan is de paas van Klaassen slecht. Hofland met de overtreding, de correctie. Net over de middenlijn, vrije trap tegen. Meteen lang. Reuvelmans goed getimed. Mogelijkheid nog steeds aanwezig voor Kazan Yanagi. Maar die Japaner is niet zuiver. En Finn Dikke kan even rustig op adem komen. De oplossing met Klaassen en Van der Wegen binnen handbereik. De Angel Side, de kant waar MVV naartoe speelt, zal ongetwijfeld ook mee gaan leven dit seizoen. Vanwege het 125-jarig bestaan van MVV op 2 april dit jaar. Lange bal goed eruit gehaald door aanvoerder Renson. Op 18 juli was er ook de Angel Side Cup 2026. Jaarlijks terugkerend voetbaltoernooi voor hele families. En ook de Angel Side bestaat inmiddels 50 jaar, ruim 50 jaar. Zij zullen ongetwijfeld, als MVV veel energie in de strijd gooit, weer achter de ploeg gaan staan. Nu eerst nog eens een keer voor de tweede keer achter elkaar Milan Hofland. Ingooi naar Klaassen. Zijn linkerbeen raakt de bal niet zuiver genoeg. Reuvelmans, Dikke, die twee staan goed achterin. Elias Sierra schuift even in als extra centrale verdediger. Weg terug naar Wendges. Tot nu toe 2 goede ballen gepakt. Hugo Wendges. Net de vrije trap van Stef Peters. En in de eerste helft een schot van Pupolo. Reuvelmans. En weer Milan Hofland. Van Dessel. Achtervolging is er van Verstraeten. Ingooi voor MVV.
Overtreding van Dessel. Naar de ingooi van Milan Hofland. Dat is goed gezien. MVV heeft dus 3 weken in Veldwezelt getraind tijdens de voorbereiding vanwege de musical De Bokkenrijders. Dat is nooit ideaal natuurlijk, maar toch. Het veld ligt er nu gelukkig goed bij. En Breukelmans kan rustig aan de rechterkant meegeven naar Van der Wegen. Het zal misschien nog even duren voordat er massaal gewisseld gaat worden. Terwijl Elias Sierra de middellijn oversteekt. Linkerkant van het veld, de combinatie met Klaassen. De afstemming richting Daneels klopt niet. Patro IJsden komt niet verder dan wilde lange ballen tot nu toe. Dat heeft te maken met MVV, wat redelijk goed druk zet. En nu zelf kiest voor dezelfde strijdwijze. En dan is het Milan Hofland weer mee naar voren. Probeert die bal dan nog af te snoepen van Haji Mnoga. Maar het levert uiteindelijk niet meer op. Helemaal niks zelfs, omdat het een doeltrap is voor keeper Belin van Patro IJsden. Ja, de scheidsrechter let niet op, want volgens de nieuwe regels moet het toch binnen luttele seconden gebeurd zijn. De doelman Belin mag de bal nog verleggen. Komend seizoen gaan ze in België in de Challenger Pro League, dat is het tweede niveau, de KKD van België, gaan ze werken met 2 challengers per wedstrijd voor elk team. Dan kan dus een club de scheidsrechter 2 keer per wedstrijd naar de kant sturen om even het scherm van de VAR goed te bekijken. Een systeem wat gevolgd wordt in Nederland. Of het succes heeft, ja of nee, hier wordt het nog niet zo toegepast. Het komt eigenlijk van het hockey. Daneels, Azante. Daneels even slordig bij de aanname. Daardoor is de paas niet zuiver naar Van der Wegen. Komt daar toch redelijk goed uit. Tsubasa Kasayanagi, de Japanner, heeft een goed loopvermogen. Speelde 14 keer in de J-League. Maakte geen doelpunt. De lijn is een beetje uit het spel bij beide teams. Een beetje op de kluts voetballen. Dan maar kiezen voor zekerheid. Hofland, Dikke, Breugelmans. Net als in de eerste helft. MVV met 3 achterop. Nu Dikke, Breugelmans, Van der Wegen. En in de eerste helft, toen Lars Schenk nog linksback stond langs de lijn, was het Dikke, Breugelmans en Hofland. Van der Wegen weer terug. Weinig ruimtes op het middenveld. Niemand die echt nadrukkelijk uit de dekking komt. Nainggolan probeert te jagen, maar is in zijn eentje. Dikke nu, Hofland ziet er iets beter uit in de combinatie met Daneels. En dan kijken of Van Dessel bereikt kan worden. Uiteindelijk net niet. Want Kevin Kis kopt die bal over de zijlijn. Snel genomen ingooi, Van der Wegen nu. Weer naar de linkerkant. Daneels zou eigenlijk meer de ruimte achter de verdediging moeten zoeken met zijn snelheid. Dat probeert nu Stan van Dessel wel, maar de paas is niet zuiver. En doelman Jordi Belin komt attent uit zijn doel. Weinig voorzetten, nog bruikbare voorzetten geweest richting spits Tony Vinogradac. Maar ook Patro IJsden slordig met aanvallen. Breugelmans, Dikke, doorsteken. Nu staat Daneels wel nadrukkelijk goed voorin, maar iets te enthousiast. Achter rechtsback Noga staat hij trouwens buitenspel. Langzaam begint het tempo uit deze wedstrijd te vloeien. Dat heeft ongetwijfeld te maken met de hitte. Het is echt warm op het kunstgras in de Geuzelt.
Moeilijk om een hoog tempo te spelen. Goed gedaan, Breugelmans. Van Dessel komt er niet bij. Ja, Daneels. Goed onderschept, alleen het vervolg lukt niet. Sierra, jagen. Het zal ongetwijfeld een opdracht zijn van Andries Jonker en Kevin Hofland. Van der Wegen, attent. En dit is een uitstekende bal van Asante. Sierra maakt geen gebruik van de mogelijkheid om goed voor te zetten. Net nog attent ertussen met zijn been de Duitser Lars Dietz. Nieuwe speler van Victoria Köln. Een van die 9 nieuwelingen bij Patro IJsden. Ingooi Asante krijgt hem niet goed terug. MVV probeert door te drukken. Even die voorsprong verdubbelen. Buiten beeld is de enige die naast de dugout staat. Trainer Andries Jonker. Heel rustig. Maar ja, dat kan nu ook nog. Bewegen, slordige paas. Het begint wat slordiger te worden. Ja, duidelijke overtreding nu. Een slordige paas richting Stan van Dessel van Sil van der Wegen. Veroorzaakt daardoor zelf een overtreding. Vrije trap snel genomen. Kevin Kis. Crossbal naar rechts. En dan even terug in de verdediging die inmiddels net over de middenlijn kwam. Maar nu niet meer bij de nummer 22 Noga. Dan maar weer een lange bal van keeper Billin. Noga op die brede borst van hem. Afgetroefd door Milan Hofland. Beide teams zijn een beetje aan het worstelen met zichzelf. Met name bij de opbouw. Onzuivere passes. Een hoop loopwerk voor niets. En veel lange ballen. Asante wacht de bal te veel op. Kijk. Shirtje trekken. Even het materiaal testen. Van der Wegen daar. In duel met Kazayanagi. En dan gaan we 2 wissels zien. Ja. Ilias Lefranc komt erin. En de routinier Nainggolan gaat eruit. Eens even kijken. Ik moet even goed op mijn formulier kijken. Nummer 20 is er ook bijgekomen. Rento Takaoka. Ja. Het kost wat af en toe om de tong in de juiste verhouding te laten bewegen. Maar het is uiteindelijk gelukt. Eens kijken of dit iets meer mogelijkheden voor Patro IJsden gaat opleveren. Ilias Lefranc, dat is de speler die 2 seizoenen geleden overkwam. Nu met nummer 17 is ingevallen van AEK Athene. Afgelopen seizoen was hij goed voor 12 wedstrijden bij Patro IJsden. Het is een linksbuiten. En ook MVV gaat binnenkort wisselen. Eerst nog maar eens de ingooi. Mononga. Half door Finn Dikke. En Jaël Paviro Di Haccio staat klaar. Maar eerst maar eens kijken of er nog een kans komt voor Patro IJsden. Asante daar moet heel nadrukkelijk verdedigen. Kopbal, een van de weinige mogelijkheden. De eerste in de tweede helft voor Patro IJsden. Niet goed gedaan door Louis Verstraeten. Uitgeschaald zijn met nummer 4, Raja Nainggolan. En met nummer 77, Asias Delpupo. En we gaan in de ploeg gekomen met nummer 17, Ilias Lefranc. En met nummer 20, Rento Takaoka. Dus niet alleen Nainggolan eruit bij Patro IJsden, maar ook Del Pupo. 2 spelers met een gele kaart. Nou, het begint iets leuker te worden. Wat meer duels in deze tweede helft. Het was een beetje een saai begin. Op die vrije trap in de 47e minuut na. Die kans voor Patro IJsden geschoten door Stef Peters. Nu een overtreding op Delano Asante bij de middenlijn. En dan kan Jaël Paviro Di Haccio
kan erin komen. Stan van Dessel, die mag lekker gaan zitten. En dat betekent dus meteen een aanvaller voor een middenvelder. Dus probeert Andries Jonker, die inmiddels voor het eerst in deze tweede helft ook op de dugout is gaan zitten. In de dugout is gaan zitten, wat meer aanvallend vermogen erin te brengen. Paviro Di Haggio meteen naar de buitenkant gestuurd, rechts voorin. En dat betekent dat Delano Asante nu rechts achterin speelt. En Paviro Di Haggio, het mag door het spel, geen overtreding. Lage voorzet, onzuiver. Rebound mogelijkheid voor Elias Sierra. Jammer. Sil van der Wegen was helemaal meegelopen op de rand van het 5 meter gebied. Stond daar vrij terwijl we kijken naar Kevin Kiss. Kevin Kiss, de routinier van Patro IJsden, voelt naar zijn hamstring van zijn linkerbeen. Is kwaad op de scheidsrechter. Omdat in de aanloop naar die kans, die uitbraak met Paviro Di Haggio, de scheidsrechter in zijn ogen duidelijk had moeten fluiten voor een overtreding. Uiteindelijk gaat het verder met een doeltrap voor Patro IJsden. We kennen Kevin Kiss natuurlijk ook nog van Fortuna. 69 wedstrijden en 1 goal tussen 2013 en 2015. Kevin Kiss, de 35-jarige linksback, mag hier gaan ingooien. Ja, er wordt goed gecoacht, kan ik van hier af horen, maar toch balbezit voor Patro IJsden. Dan weer Milan Hofland, die links achterin alle zeilen moet bijzetten. Finn Dikke daar in duel. En dat doet hij met Kaza Yanagi. Maar er is ook een overtreding gemaakt door Robert Klaassen. Klaassen hinkt een beetje. Robert Klaassen, de Amsterdammer, ja, het is een bekend verhaal. Speelde natuurlijk bij Roda, speelde bij VVV, maar misschien zijn mooiste bewegingen heeft hij geleerd op een pleintje in Diemen met Zlatan Ibrahimovic. Wendges nu. Kevin Kiss, proactief in duel met Paviro Di Haggio. Zet zijn lichaam erin, kopt de bal over de zijlijn en daar hebben we weer Andries Jonker. Hij heeft geen zitvlees, de trainer van MVV. De oud-trainer van de Oranje Leeuwinnen en ook van Telstar. De trainer die vaak een half glas ziet dat vol is in plaats van leeg. En dat is misschien net wat MVV nodig heeft. Daneels, verkeerde actie van Mnoga, wordt dan vastgehouden, niet gefloten. Scrimmage met Hofland en ja hoor. Dan komt de vrije trapper toch voor MVV. Begint het een beetje, ja, niet echt onaardig te worden. Is de scheidsrechter bang dat Lennart Daneels even doorgaat. Maar die legt ook uit, ja scheids, ik was gewoon even fanatiek. Zoveel was er niet aan de hand. Minuut 64 loopt, 1-0 de voorsprong. De doelpunten zijn duur. Goaltje dus van Asante in de 30ste minuut. De rechtsbuiten die inmiddels rechts achterin staat, zich aanbiedt bij doelman Wendges. Een jagende Johong. Sierra verslikt zich. Patro IJsden profiteert niet. En dan is het Finn Dikke naar Robert Klaassen. Staat iedereen vast. Hofland onderuit. Nu krijgt de rechtsback van Patro IJsden nog even een standje. Maar gelukkig geen gele kaart. Was ook niet nodig in dit geval. We hebben er al 3 gezien in de eerste helft. Voor Del Pupo inmiddels gewisseld. Nangolan inmiddels gewisseld. En Mnoga hier het standje kreeg. Maar dit was niet zo zwaar om er een tweede gele kaart aan vast te plakken. Goed gejaagd met Asante. Goed balletje op Vinogradac. Maar hij maakte zichzelf erg moeilijk. Toch nog bijna de mogelijkheid via de splits van MVV. Voor de goed meegelopen Lennart Daneels. Weer een vrije trap. En Paviro Di Haggio mag opschuiven. Elias Sierra nog even in gesprek met de scheidsrechter. Klaassen en Sierra bij die vrije trap.
Lennart Daneels. Misschien dat er nog iets van zijn routine, de man uit Gierle, boven komt dit seizoen. Speelde toch 63 keer in de Eredivisie voor RKC. Alleen maar 2 goals en 3 assists. Beetje mager, maar toch. Robert Klaassen. Veel beweging, rand 16 meter. Paas niet zuiver, eenvoudig. Daar weggewerkt door Jordan Renson, de aanvoerder van Patro IJzer. Kopt hem over de zijlijn. Daneels speelde natuurlijk ook 2 seizoenen van 22 tot 24 bij Roda. En dat betekende 69 wedstrijden, nee, 71 wedstrijden in het geel-zwart. Dus die zal ongetwijfeld, wanneer de eerste derby eraan komt in september tegen Roda, gebrand zijn. Terwijl het nu onmogelijk is voor Paviro Di Haccio om die bal binnen te houden. Straks na de wedstrijd op deze fandag bij MVV wordt het fanplein geopend. Komt er om 4:30 nog een officiële presentatie van de selectie. En vanaf 5 uur kunnen de supporters uit hun bol gaan. Is er een meet and greet met de staf en de spelers. En dan kan iedereen van jong tot oud zijn selectie handtekeningen op orde brengen. Langzaam sluipen we in minuut 68 naar de hydration break toe. Met Finn Dikke bij de middenlijn. Even terug naar Breugelmans. En Asante weer. Het zal dit seizoen ook het seizoen van Asante misschien moeten worden. Om nog iets nadrukkelijker aanwezig te zijn bij MVV. Kwam natuurlijk vorig seizoen over aan Rijnsburgse Boys samen met Mitch van Kempen. Die weer terug is. Maar hij heeft zijn job als gymleraar, terwijl de bal bijna op zijn rug komt, opgegeven. Asante moet nu even mee verdedigen. Van origine een aanvaller, maar niet te beroerd om meters te maken. Oh! En dan is daar de 1-1 in minuut 68. Is het Delano Asante bij het meeverdedigen die uiteindelijk net niet bij de bal kwam. En is het Seok Yuhong, de speler die overgekomen is van Rood-Wijs Oberhausen, die er 1-1 van maakt. Ja, dat is even een tegenvaller. Het leek er even op alsof MVV kon doorstoten. En dan is het ook maar meteen een hydration break. Gewoon drinkpauze. Laten we het maar bij het Nederlands houden. In de 68e minuut op de stand 1-1. Doelpunt gescoord door nummer 20, Rento Takaoka. Nou, dan zet ik er misschien toch naast. Dat mede mogelijk gemaakt wordt. Close for you. De speaker geeft het doelpunt aan Rento Takaoka. Ik was in de veronderstelling dat het een doelpunt was van nummer 7. En dat is dan Seok Yuhong. De speler die overgekomen is van Rood-Wijs Oberhausen is het dan waarschijnlijk niet. En nog even de informatie, we spelen vandaag op de Maascup. Dus dan goed inwinnen uit deze strijd komen. Mocht het na 19 minuten gelijkspel blijven, dan zullen er penalties genomen worden. Er wordt omgeroepen dat mocht het gelijk blijven dat we penalties krijgen. Nou, het zou misschien een leuk toetje kunnen zijn voor deze laatste oefenwedstrijd. Ja, alle MVV-spelers moeten even richting de eigen dugout. Even wat drinken, dat is hard nodig.
Natuurlijk is de maker van de 1-1 Rento Takaoka ook een Japanner. Misschien dat ik me daar al een beetje vergiste. Want ze hebben natuurlijk ook nog een andere Japanner erin staan. Terwijl de drinkpauze voorbij is. En er afgetrapt gaat worden naar de gelijkmaker van Rento Takaoka. En trainer Stijn Steijnen. Die wist deze Japanner weg te halen bij Southampton uit Engeland. Hij is de tweede Japanner in de selectie van de Koempels. Want dat is niet alleen de bijnaam van Rode JC, maar ook van Patro IJsden. Vorig seizoen werd Rento Takaoka, die de 1-1 dus maakte, verhuurd aan Valenciennes in Frankrijk door Southampton. Nu kan hij niet gevaarlijk worden voor de tweede keer. Is het eenvoudig balbezit in het 16 meter gebied voor keeper Wendges, die een beetje ongelukkig eruit zag bij die 1-1. De bal glipte onder hem door. Het was op de voorzet van Kaza Yanagi. Dat is echt een Japans product, die 1-1 in de 68e minuut. De voorzet van een Japanner en de intikker van een Japanner. Kan MVV nog voorkomen in de laatste 20 minuten dat het uit gaat monden in penalties? Weer die gevaarlijke doelpuntenmaker. Takaoka richting zijn, nee, niet zijn landgenoot. Het is Yu Hong met nummer 7. Uiteindelijk de overname met Van der Wegen. En dan hebben we ook gezien dat na de hydration break Adriano Mpudi het veld is ingekomen op het middenveld bij MVV. En ook aan de rechterkant is er een andere speler bijgekomen. Klopt niet helemaal met de rugnummers. Het lijkt me Tijmen Verheijen. Staat officieel op papier met nummer 11. Speelt nu met nummer 8. Maar eerst maar eens oppassen, want daar komt weer Takaoka. Ja, Mpudi. Goed mee verdedigd. Ten koste van een corner. Uiteindelijk was het Lefranc die bijna gevaarlijk werd. Nadat Takaoka probeerde de aanval op te zetten. Stef Peters vertrouwd in dit duel met corners. Gaat corner nummer 5 voor Patro IJsden nemen. Daar tegenover staan slechts 2 corners van de ploeg van Andries Jonker. Bij die 1-1 stand in minuut 74. Oppassen daar bij de eerste paal. Rebound schot. Redding Wendges. En dat is hard nodig. Gelukkig raakte Kaza Yanagi die bal niet helemaal goed. De speler die overkwam naar Maasmechelen van Nagasaki. Tabiro Di Haggio. Nu centraal voorin. En ook Amine Amgar is inmiddels ingevallen bij MVV. Op het middenveld spelend met Mpudi nu. Asante, die er een beetje slecht uitzag bij de 1-1. Blijft gewoon rechts achterin bij dat blok van 3 centrale verdedigers meedoen. En ook Simon Francis is in het veld na de hydration break als vervanger van Ilias Breugelmans. Er staat dus een heel ander team van MVV wat probeert nog in dat laatste kwartier de 2-1 uit het vuur te slepen. Maar met deze basis gaat dat ongetwijfeld niet lukken. Ook al is het richting Mats Kuipers. Inmiddels in het veld links voorin in plaats van Lennart Daniels. Kuipers kan niet op weg naar zijn derde doelpunt van de voorbereiding. In de voorgaande 7 duels tussen MVV en Patro IJsden was het maar 1 keer gelijk. Dat was op 29 juli 2023. Toen werd het in de Geuzelt 0-0. Toen werden er na afloop geen penalties genomen. Als het 1-1 blijft, gaat dat nu wel gebeuren. Komans. Ook in het veld inmiddels. Had waarschijnlijk gehoopt op een basisplaats vandaag. Goeie bal van Francis. Kuipers is te klein, dat weten we allemaal. Idee was goed, bal iets te hoog. Beide teams vervallen weer
in een spel waarbij ze het middenveld voor het grootste gedeelte met lange ballen overslaan. Noga gaat gooien, rechts achterin bij Patro IJsden. Hofland kan daar uiteindelijk niet bij. Hofland gaat waarschijnlijk alle minuten maken. Denkt te mogen ingooien. Dat feestje tussen aanhalingstekens gaat niet door. En Lefranc laat dat over aan rechtsback Noga. Even wat meters maken. Hij gooit ver. Ja, geen buitenspel natuurlijk. Oppassen, Simon Francis heeft daar die gevaarlijke Seok Yuhong in zijn rug. Moeite om eruit te komen bij MVV. Toch nog een ingooi links achterin voor Hofland. Kuipers in het wilde weg richting Paviro Di Haccio. Sil van der Wegen kan er niet bij. Die na al die wisselingen in het elftal naar voren is geschoven. En moet mee gaan afjagen. Ja, het is altijd zo bij deze oefenwedstrijden. Als er dan zoveel spelers gewisseld worden. Dat de spelpatronen ook naar de achtergrond verdwijnen. Lange bal van Wendges. Verheijen. Balbezit zeer kortstondig. Nu moet Milan Hofland achterin, links achterin als de wielen weer gaan weer opletten. Kuipers uitgespeeld, Hofland attent. Geen aanspeelmogelijkheden. Toch goed gezien dat Kuipers daar nog bij de eigen achterlijn staat. Goede oplossing van Milan Hofland. Lange bal op Paviro Di Haccio. En zo hobbelen we langzaam in een wedstrijd die steeds rommeliger wordt richting de 80ste minuut. Goed gedaan, Paviro Di Haccio. Kuipers kan er net niet goed bij. Mats Kuipers die het afgelopen seizoen zo goed begon. En daarna door blessures helaas wegzakte. Was in feite de belofte van de eerste 8-9 wedstrijden. Maar kon dat niet doortrekken. Komans. Man van de meeste gele kaarten tot nu toe in zijn MVV-periode. Assante, wachten, treuzelen, dan toch naar Verheijen. Goeie bal van Tijmen Verheijen. Sil van der Wegen kan er net niet bij. Misschien nog de mogelijkheid voor Tijmen Verheijen. Maar uiteindelijk zet Lars Dietz daar zijn Duitse kontje tussen. En gaan we weer kijken naar een wissel. Amir Reis komt erin. Bij Patro IJsden. Doeltrap van Jordi Bellin. Assante, ja, die is afgetroefd in de lucht door Yuhong in de timing. Maar het levert geen balbezit op voor Patro IJsden. En uiteindelijk laat Simon Francis de ingooi over aan Assante. Een poedie onderuit getrokken door Stef Peters. Samen met Milan Hofland, Stef Peters, de ex-MVV, waarschijnlijk een van die spelers die alle minuten gaat meedoen. Terwijl Francis hem meegeeft aan Komans, kan hij hem niet verlengen naar Hofland bij de zijlijn. Terug in het hart van de defensie op eigen helft. Amgar, goede bal. Verheijen, kijken of er nog een voorzet in zit. Steekpaas naar Assante, niet zuiver. Het zal voor Tijmen Verheijen ook wel leuk zijn om weer samen te spelen met Elias Sierra. De ex-VVV'er die overgekomen is door Sporting Hasselt, die inmiddels gewisseld is. Maar ja, hij kent hem nog uit zijn fanloze periode, Verheijen. Sierra kon toen niet blijven. 2 seizoenen geleden in Venlo. Hij was te duur. Maar inmiddels dus wel via Sporting Hasselt naar de Geuzelt. Poedie, goed gedaan. Francis Komans. En weer een poedie naar Francis.
Komans mag het weer eens gaan proberen. Geen overtreding, wel een overtreding. Louis Verstraeten is het daar duidelijk niet mee eens. En Paviro Di Haccio vindt het prima. En weer een gele kaart. Het is nummer 33, Louis Verstraeten, die ook een gele kaart krijgt. Ja, dat is nummer 4 voor Patro IJsden. We zitten inmiddels in de 81ste minuut. Overtreding op Van der Wegen. Een Poedi mag wat gaan verzinnen. Krijgt hem weer terug. Ziet de ruimte aan de rechterkant bij Asante. Amgar. Eenvoudig balverlies. En dan probeert daar Patro IJsden nog iets te doen met Raiz. Doorsteken naar Takaoka. De Japanner is een versterking bij Patro IJsden. Ondanks het feit dat zijn paas nu niet zuiver was. En Kevin Kist er niks mee kan doen. Maar met name qua diepgang zorgt hij ervoor dat ze achterin alert moeten zijn bij MVV. Komans. Francis. Het worden nu voorspelbare ballen. Goed gedaan. Amgar naar Verheijen. Die paas is dan niet zuiver, maar Komans stapt goed in. Amgar aan de rechterkant vrij. Verheijen tussenstation. Mooie actie. Nog een mannetje voorbij. Oh, bijna 3 man de boot in. Met de actie van Amine Amgar. Asante gaat gooien. Eens kijken of MVV nog een klein beetje de druk erop kan krijgen bij Patro IJsden, wat niet meer van de eigen helft afkomt. Amine Amgar, we weten het, als 15-jarige kreeg hij al een contract. Afgelopen seizoen toch een beetje weinig gespeeld, maar 5 keer, waarvan 3 keer in de basis. Dit moet ook zijn seizoen gaan worden. En dan krijgen we nog een vrije trap richting de Angelside. Amgar erbij, Asante daarbij. Amgar is de linkspoot. Als hij hem neemt wordt het een indraaiende bal. Ik heb op mijn papier nog staan dat Amine Amgar de Belgische Marokkaan 1,74 is. Maar ik denk dat hij toch behoorlijk gegroeid is. Het wordt waarschijnlijk Amgar. Indraaiende voorzet inderdaad. Niet goed. Eenvoudig verdedigd. De MVV'ers stonden bij de tweede paal. Werden niet bereikt. Van der Wegen. Asante. Stevige sliding van Kevin Kis. MVV probeert toch nog een klein beetje tempo omhoog te gooien in de laatste minuten. En laat ik een beetje hoopvol zijn. Ik zie meer spelpatronen in deze oefenwedstrijd dan ik het hele afgelopen seizoen heb gezien. En met name dan het tweede gedeelte. En iedereen weet hoe werklust wordt beloond in de Geuzelt. Van der Wegen. Goed gedaan. Hofland schiet niet zuiver. En dan weer oppassen. Wendgers nu goed zijn doel uit. Blijft gevaarlijk met de snelheid van de aanvallers van Patro IJsden. Nu kon Yu Hong er uiteindelijk niet bij gelukkig. Maar komen ze nog een keer via de rechterkant met Lefranc. Ook dat wordt niks. Overname met Amgar. De harmonica van Patro IJsden begint zich weer te sluiten op eigen helft. Nonga. En dan kan hij het balbezit van MVV niet voorkomen. Amgar, goede paas. Verheijen, schieten. Nee, voorzet. Het is het midden tussen een voorzet en een schot. Maar het was wel de kans in minuut 86 om het verschil te maken. Misschien had Tijmen Verheijen beter kunnen kiezen om voor eigen succes te gaan. Maar ja, dat is achteraf.
En nog even een wissel bij Patro IJsden. Ja. Seok Juhong gaat eraf bij Patro IJsden. Wordt vervangen door Hüseyin Ertürk. Maakte nog wat minuten voor seizoen bij Beveren. In de Jupiler Pro League, het hoogste niveau. Nu dus naar Patro IJsden. Ook een van die spelers waarvan gehoopt wordt in Maasmechelen dat hij het team naar de promotie kan leiden. Samen met Nainggolan en andere versterkingen. Het is natuurlijk best wel een goede graadmeter te spelen tegen Patro IJsden. Zij haalden afgelopen seizoen op het tweede niveau van België wel de play-offs. Maar werden uiteindelijk uitgeschakeld. En dat gebeurde op het nippertje, terwijl Patro IJsden een vrije trap krijgt. Patro IJsden voor seizoen echt seconden verwijderd van promotie naar de Jupiler Pro League. Speelde thuis tegen Beerschot in de play-offs 1-1 gelijk. En verloren na verlenging in Beerschot met 3-2. Terwijl ze in beide wedstrijden voorstonden. Peters nog een keer, lange bal. Hele goede lange bal, moet Asante weer oppassen. En nou is het weer een mogelijkheid. Ja, oh! Voor hetzelfde geld maakt Rento Takaoka zijn tweede treffer. Maar het blijft gelukkig 1-1. Het is wel de 6e corner voor Patro IJsden. Wat hem in de 68e minuut wel lukte, wordt nu verijdeld door attent keeper van Hugo Wendges. Peters weer. De ex-MVV'er. Die ooit vanaf 11 meter nog eens een keer miste in de beker in Capelle aan de IJssel. Nu bij corner nummer 6 van de gasten. Asante kan er niet bij. Verheijen helpt mee. Rebound weer voor Peters. Goed gejaagd van Amgar. Een goede actie van Ampudi. En daar gaat hij. Dat is zijn kwaliteit. Jaël Pabiro Di Haccio. Zo maakte hij zijn eerste doelpunt bij de Graafschap. En nu gaat hij het niet in. Oh, jammer, jammer. Minuut 88. Bijna 1-2 voor Patro IJsden door Takaoka. En meteen in de omschakeling aan de andere kant Pabiro Di Haccio. Trainer Stijn Stijnen van Patro IJsden is boos. Ondanks dat het een oefenwedstrijd is. En keeper Belin doet even rustig aan. Amgar, wat is er nog mogelijk? Hoeveel tijd krijgen we erbij? 89e minuut loopt. Komans. Kuipers. Mats Kuipers even terug naar Simon Francis. Poedi. Komans, opschuiven maar. Links ligt de ruimte bij bij Milan Hofland. Ja, Van der Wegen. Goede bal van Hofland. Niet goed aangenomen. Amgar kan er niet bij. En dan gaan de spelers van Patro IJsden weer in een flitsend tempo via de linkerkant. Met die dekselsgevaarlijke Takaoka. Niks aan de hand, zegt de scheidsrechter. Van der Wegen. Poedi en Amgar. Oké, dan krijgen we nog een gele kaart voor Stijn Stijnen. Ja, het moet niet gekker worden. Dit is kaart nummer 5. 5 gele kaarten in een vriendschappelijke wedstrijd. Publiek smult ervan. Stijn Stijnen. Ja, dat is iemand die zijn mondje niet houdt. Hij speelde bij Club Brugge 154 wedstrijden als keeper. Maar had ook een internetschandaal waarin hij ongenoegen uitte. Waardoor hij weggestuurd werd bij Club Brugge. Houdt zijn mond dus niet zo gauw dicht. Speelde ook 30 keer voor de Rode Duivels. En nu dus even tekeer gaan tegen de scheidsrechter. Levert Patro IJsden de 5e gele kaart op. Altijd benieuwd tijdens zo'n vriendschappelijke wedstrijd hoeveel
tijd erbij komt. We zitten inmiddels 19 seconden in de extra tijd. Een bordje hebben we niet. 5 minuten krijg ik te horen. 4 minuten. Geeft de scheidsrechter aan. En Poedi met de kopbal. 4 minuten nog te gaan. 4 minuten extra tijd. Weer die Takaoka. Hij leidt de aanval in via de rechterkant. Voorzet laag. Wel gevaarlijk. Maar uiteindelijk is het Lefranc, Ilias Lefranc, die het vizier gelukkig bij die voorzet niet op scherp heeft staan. Zodat de doeltrap snel genomen kan worden door Wendges naar Francis. En dan hebben we nog 3 minuten extra tijd over met Wout Komans. Hofland speelt een goede wedstrijd, Milan Hofland. Laat zich nadrukkelijk zien, multifunctioneel. In de eerste helft met name rechts na het uitvallen van Lars Schenk in de 44e minuut. Waarschijnlijk vanwege een liesblessure aan de andere kant van het veld. Hier ook weer actief. Milan Hofland. En Poedi moest even wachten. Kuipers en Hofland stonden op het randje van buitenspel. Daardoor Francis naar Komans. Verplaatst het spel naar de andere kant. Die bal is veel te lang onderweg. Eenvoudige prooi voor Kevin Kiss. En dan een overtreding van Delano Asante. En ja, de eerste gele kaart voor MVV. Ik krijg een beetje de indruk dat de gele kaarten nu wat te makkelijk uit de borstzak van de scheidsrechter verdwijnen. Het viel nogal mee. Amir Raïs. Ja, die had even het onderspit gedolven in duel met Delano Asante. En je ziet natuurlijk ook dat Delano Asante meer een aanvaller is dan een verdediger. Dat zagen we ook in de 68e minuut. Toen hij de voorzet richting Rento Takaoka er niet uit kon halen, waardoor de 1-1 viel. De stand die nog steeds in minuut 93 op het scorebord staat in de Geuzelt. Amgar, ja, dat had iets beter gekund. Als je dan in die laatste seconde een corner weggeeft, dat is niet zo handig. Natuurlijk wordt het weer Stef Peters met zijn linkerbeen, dit keer indraaiend. Maar ja, Amgar is pas 18. Laten we het daar even op houden. Afwachten. Goeie bal richting de eerste paal. Oh, dat leek gevaarlijker dan het was. En daarmee is het meteen afgelopen. Maar nog niet helemaal. Want er is aangekondigd dat we bij een gelijke stand penalties gaan krijgen. Dat kunnen we dan meteen historisch noemen. Want dat is nog niet eerder gebeurd in een vriendschappelijk duel tussen Patro IJsden en MVV. Kevin Hofland staat daar ook bij de spelers van MVV. In ieder geval vermakelijk voor het publiek dat er deze fandag is gekomen. Krijgt nog een toetje. De laatste keer dat MVV thuis speelde tegen Patro IJsden. Ik zei het al eerder, op 3 september 2025. Kostte het minder moeite om aan het langste eind te trekken. Werd toen 3-0 door El Basri, Da Costa en Amine Amgar. Ja, hij maakte toen zijn eerste minuten voor MVV. Nu overleg bij de spelersgroep van MVV. Kevin Hofland heeft de bril maar eens opgedaan om eens even te kijken wie de penalties mogen gaan nemen. Nog even terug naar de wedstrijd qua doelpunten. In de 30e minuut de 1-0 van Delano Asante. In de 68e minuut Rento Takaoka. En hij is uit Engeland overgekomen. De tweede Japaner van Patro IJsden. En die een plaats langs de bosbottribune richting ingang C.
Nou, eens even kijken hoe goed deze ploeg is met penalties. En of we weer, net als op het WK, van die rare aanloopjes gaan krijgen. Gisteren nog zei trainer Andries Jonker, het is een boeiende voorbereiding. Het voelt als een zware etappe in de Tour de France. Maar wel eentje die we met veel energie afleggen. Nou, ik ben benieuwd hoe hij na deze wedstrijd tegen die uitspraak aankijkt. Want is het dan een etappe uit de Tour de France à la Alpe d'Huez? Of is het een vlakke etappe of zelfs een eindetappe op de Champs-Élysées? Dat zullen we straks allemaal wel gaan vragen. In ieder geval is het leuk en natuurlijk logisch dat de penalties genomen worden voor de Angelside tribune. Want aan de andere kant hebben ze het stadion vrijgehouden van publiek. Wendges. Hoe goed is Hugo Wendges, de nieuwe keeper van MVV in penalties? Hij heeft in ieder geval een groot bereik met zijn 1,98 meter. Nou, Verheijen mag dit penaltyfeestje gaan openen oog in oog met keeper Jordi Bellin. Goeie aanloop en een goed schot. En hij zit erin. Dan gaat Kevin Kiss straks namens Patro Eijsten achter de bal staan. De speler uit Recours België met een Fortuna verleden. Tot aan dit seizoen 101 wedstrijden voor Patro Eijsten gespeeld. Hij is weer terug. Maakte 16 doelpunten in die 101 wedstrijden. En nu een penalty met zijn linkerbeen. Oh, ja! Iets te nonchalant. Beetje weinig venijn in het linkerbeen. Maar ook goed van Hugo Wendges. Waarom Wendges? Stond er op de website van MVV. Wendges is gehaald omdat hij opnieuw een voorbeeld is van de koers die MVV dit seizoen bewust inzet. Spelers aantrekken met ervaring in de benen. Nou, dat laat hij goed zien terwijl Asante mag aanleggen. Delano Asante. Oh! Ja. Dit is een kleine nabootsing van een Nederlandse penalty op het WK. Delano Asante naast het doel van Jordi Bellin. En dan mag ex-MVV'er Stef Peters aanleggen om de stand weer gelijk te trekken. 1-1 de eindstand na een wedstrijd zonder penalties. We hebben natuurlijk geen verlenging gehad. Nu is er 1 goal, 1 uit 2 gemaakt bij de penalties door MVV. En Patro heeft er eentje gemist. Stef Peters. Ja, die is altijd wel goed met zijn linkerbeen. Hij kiest om hem eenvoudig door het midden te schieten. En trekt de stand weer gelijk. Beide teams 2 penalties. En beide teams 1 doelpunt. Stef Peters. Voor het 4e seizoen actief bij Patro Eijsden. De man uit Bree, België. Met een MVV verleden dus. 1,5 seizoen gespeeld. 73 wedstrijden in het rood-wit. 18 goals en 16 assists. Maar ook iemand met 101 wedstrijden voor Cas Eupen. Nou, Sil van de Wegen. Hij heeft door een goede voorbereiding, terwijl hij clubloos was na zijn periode bij Jong FC Utrecht, een contract verdiend. En mag het nu vanaf de penaltystip gaan proberen. Uitstekend. Wacht ook goed op de keeper. Geen rare aanloop. MVV staat weer met 2-1 als we alleen naar de penalties kijken voor. En nu komt aanvoerder Jordan Rensson richting Hugo Wendges en de middenstip.
ook een echte routinier bij Patro IJsden. 9e seizoen overgekomen van Lommel. En vorig seizoen goed voor 36 wedstrijden en 2 goals. Wat doet hij? De aanvoerder vanaf de stip. Eenvoudig scoren. Beide teams 3 penalties genomen. Beide teams 1 gemist. Dan weet u wel hoeveel doelpunten we overhouden. Terwijl Wout Koolmans nu zijn moment mag pakken. Koolmans zal ongetwijfeld zich weer terug willen knokken in de basis. De 1,88 lange linkspoot. Komt hij aan. Uitstekend. De nieuweling bij Patro IJsden mag proberen het net te raken achter Hugo Wendges. De Duitser overgekomen van Victoria Köln. Lars Dietz. Hij mag het op een iets hoger niveau in België gaan proberen, want Victoria Köln speelt 3e Bundesliga. Aanloop, goal! Ja, daar zit Wendges heel goed bij, maar ook strak ingeschoten. Als je die ballen maar in het zijnet schiet, dan zijn ze hoegenaamd onhoudbaar voor een keeper. Simon Francis, daar komt hij aan. De 21-jarige uit Hasselt. Bezig aan zijn 3e seizoen voor MVV. Tegen een Belgische ploeg scoren. Dat lukt hem ter nauwe nood. Heel even dacht ik aan de penalty van Asante. Die ging namelijk naast. Binnenkant paal erin. Gelijkmakende beurt komt nu van Ilias Lefranc. Misschien dat hij wel een cadeautje geeft aan MVV. Als hij hem nou mist, dan kunnen alle fans juichend straks de meet and greet vanaf 5 uur gaan volbrengen. Wendges, nog even wat springen. Even die lat aanraken. Lefranc. Ja, hij zit erin. En zo kunnen we nog even doorgaan. Lefranc, de Belgische Marokkaan. Voor het 2e seizoen actief bij Patro IJsden. Voor seizoen 12 wedstrijden, geen goals. Speelde daarvoor bij AEK Athene. En Jael Paviro Di Haccio. Ik ben benieuwd hoe hij is vanaf 11 meter. Gedecideerde aanloop, dat lijkt me de beste oplossing voor de jongeling. En ja hoor, hij raakt hem nog ineens goed. Maar hij zit er wel in. Afgelopen seizoen schitterend die goal in de laatste minuten uit bij de Graafschap. Zijn eerste van zijn profbestaan. Jael Paviro Di Haccio. Louis Verstraeten mag aan gaan leggen voor de gelijkmakende beurt van Patro IJsden. Dat doet Wendges. Hij pakt hem. Ja! En het is gebeurd. Nou, dan kan het ook gevierd worden in de Geuzel. Publiek geniet met volle teugen. Het is maar een oefenwedstrijd. Maar het wordt bijna al gevierd alsof MVV de eerste periode in de KKD te pakken heeft. Het muziekje dat kan volop gespeeld worden. Het is in ieder geval de 2e keer dat MVV weet te winnen. Weliswaar dankzij penalties. Het was een wedstrijd waarin dus Asante een gewoon doelpunt maakte. En Taka Owake, de gelijkmaker, uiteindelijk vanaf 11 meter wist MVV
4 keer te scoren. Nee, 5 keer. En Patro eiste 4 keer. De handen worden geschud. De fandag gaat nog even verder. En vanaf 6 uur dan is er een nieuwe livestream bij L1. Want dan zit namelijk George Lemmens in het Parkstad Limburg stadion om commentaar te geven bij de oefenwedstrijd van de Rode JC tegen Alemannia Aachen. Bedankt voor het kijken naar deze wedstrijd van MVV. En laten we hopen dat MVV de lijn heeft ingezet om er veel energie in te gooien dit seizoen. Zodat ze nog vaker onder applaus van het publiek van het veld mogen gaan.